sta vandaag tussen de rozen en wel hele bijzondere rozen, want die zijn namelijk helemaal biologisch. Uniek in Nederland en wel hier in Zeeuws-Vlaanderen in het mooie Biervliet. Wij gaan eens praten met de eigenaar van deze rozenkwekerij. Het kan, bio, heel makkelijk, zonder klagen, zonder rare ingrepen. Het is schoner, het is beter voor het milieu, het is beter voor je gezondheid. Dus waarom zou je het niet doen? De vraag om dingen die schoon zijn, die wordt steeds harder en groter. Waarom zou je het nog gebruiken als het niet nodig is? Ja. Dit weekend staat er voor jullie een bijzondere markt op het programma. Wat gaan jullie daar allemaal beleven? Het is de plantenmarkt in Vorden, in de Achterhoek. En daar staan vrijwel alleen biologische kwekers of kwekers die heel erg duurzaam zijn. Dus daar gaan we naartoe. Dus de derde keer dit jaar, of voor het derde jaar dit keer moet ik zeggen. Ja. Maar dat is meer dan alleen een markt, dat is ook meer informatievoorzieningen. Kunnen jullie daar ook nog wat van leren bijvoorbeeld? Ja, we kunnen altijd leren. Dat is, je leert tot de laatste dag en dan leer je nog je ogen sluiten. Maar nee, we kunnen altijd leren, maar daar zijn gewoon heel veel biologische kwekers bij elkaar. Dus daar komen ook heel veel bewuste mensen. En het is heel gek, want normaal hebben wij in september een relatief rustige periode. Maar nu zijn er dus... Deze markt loopt echt heel erg goed. Dus wij gaan daar vol naartoe en komen leeg terug. Wat voor september al een hele bijzondere situatie is. Als je naar de kaart kijkt met klanten, dan zitten die echt door heel Nederland. Ja. Okay, nou, dus weten hier nog wel goed te vinden. Jawel, maar ja, dat is niet zo moeilijk als je de enige bent.